Wil jij een kozijn gaan schilderen? Ga dan geen kozijn schilderen voordat je deze video hebt gezien. In deze aflevering ga ik je wat belangrijke informatie geven hoe je snel een kozijn weer bij kunt werken die kapot is. Ik geef je handige tips zodat jij dit kunt toepassen. Dus wil je meer leren over een kozijn schilderen? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt je mede mogelijk gemaakt door Goudhaantje Kwasten. Ga strijken met de eer. Hoi en welkom bij Schildersbedrijf Edens. Mijn naam is John Edens en via mijn kanaal ontvang je hele leuke schildertips zodat jij als doe-het-zelver het zelf kan schilderen. Dus ben je nog geen abonnee en wil je geen fouten maken in jouw schilderwerk? Zorg dat je hieronder abonneert op mijn kanaal en druk even op dat belletje zodat je geen schildertip hoeft te missen. Als je nou gaat afplakken met die band, zorg dat je even tot aan die maantjes komt, zodat hij er niet onder komt. Maar dan zie je ook dus dat er bovenin wat meer ruimte is om daar goed de kit in te gaan krijgen. Zie je dat? Tot de volgende, daar. En zo krijg je in ieder geval voldoende kit om die lat goed vast te houden en met mooi waterdicht te krijgen. Als je hem nou vastzet, zorg dan even dat die spijkers niet door die maantjes heen gaan. Kijk, hier heb je een maantje, maar dat zit er net naast. Dus je moet ook zorgen dat die niet daaronder komt, want dan heb je toch weer dat er lucht bij komt voor de oxidatie. Als je geen roestvrije spijkers zal gebruiken. Ik heb ze er nu wel, maar het is toch net even wat mooier als ze niet in die maantjes vallen. Nou kun je deze dus gewoon nu af gaan kitten met de juiste kleur die je wil hebben. Nou, breng voldoende kit aan, zodat je zeker weet dat die goed dicht gaat zitten straks. Dat je dus niet te zuinig bent met die kit, want anders heb je straks weer problemen. Zorg dat je voldoende kit aanbrengt. Heel belangrijk is dat je alles wat je dicht wil hebben ook gaat afkitten. Dat je niet dat overtollige wat je straks hier afhaalt gaat gebruiken om dan nog laatste restjes weg te halen, want dat ga je niet mooi krijgen. Vul gewoon alles wat je dicht wil hebben nu alvast en dan kun je hem straks mooi weghalen. Als de kit nou helemaal droog is, dan maak je hem even helemaal mooi schoon met water, zodat alle zeepresten eruit zijn en dan kun je vervolgens de boel gaan gronden. Na het afkitten heb ik de glaslatten in de grondverf gezet en laten drogen omdat er onderdelen aan het kozijn waren die eerst nog goed moesten drogen. Alles stond klaar om afgelakt te worden. Helaas was de verf van de nieuwe glaslatten al op veel plekken kapot toen ik na een half jaar weer verder ging. De glaslatten waren met watergedragen verf al in de fabriek gespoten. De verf was tot aan de ondergrond kapot. Ik heb daarom besloten om de verf meteen eraf te halen van deze glaslatten en dit eerst goed bij te werken met een goede grondverf van Wijzernol, de SDT Ultra grondlak, zodat ik mijn basis weer goed heb.
De rest van het schilderwerk had ik zelf al eerder kaal gemaakt, dus daar zijn deze problemen niet ontstaan. Dit is voor mij daarom een reden dat ik niet sta te springen om kozijnen al in water gedragen verf gespoten te krijgen vanuit de fabriek. Ik heb al heel wat foto's van dergelijke problemen gezien van andere collega's en ook de Schildersvakkrant heeft hier al eens een item over gemaakt. Met P220 schuur ik de grondverf licht af. De Ultra grondlak van Wijzernol is een goede vullende grondverf. Maar de eerste grondlaag heb ik een heel klein beetje verdund met terpentine, zodat die goed kan intrekken in het hout. Ik schuur daarom met P220 enkel de opgezette houtvezels eraf. Ik wilde in deze aflevering niet de focus leggen op het afkitten, maar ik wilde je enkel de weg naar deze stappen tonen, hoe jij een kozijn of eventueel de glaslatten stap voor stap kunt bijwerken terwijl de rest van het kozijn nog goed is. En zoals je al had gezien, waren de glaslatten al vooraf gegrond. Voor het afkitten van kozijnen heb ik andere filmpjes voor je. Het afplakken van de ramen doe ik met de KIP 3308. Het grote voordeel van deze tape is dat je hele scherpe lijnen krijgt na het schilderen. Maar nog belangrijker is dat mijn kozijn praktisch de hele dag in de zon staat. Als je hiervoor de beige tape pakt, bijvoorbeeld de KIP 301, kun je heel wat lijmresten krijgen na het schilderen, wanneer je de tape weer af gaat halen. De KIP 3308 kan je rustig een half jaar op het glas laten zitten zonder lijmresten. Ik breng nu een tweede verflaag aan. Ik schilder met mijn kwast eerst de tussen- en mijn kopse kant. Hierdoor kan ik voldoende verf aanbrengen op die kwetsbare delen. Ik doe dat met mijn goudhaantje kwast, de groene Futura. Ik zelf gebruik het liefst maat nummer 16. De haren van de goudhaantje Futura kwast zijn wat dikker dan van de rode purple kwasten. Hierdoor kan je de verf wat steviger aandrukken, zodat je de verf goed kunt verdelen. De kans op zakkers is daardoor veel minder. En zeker met een Wijzernol SDT Ultra hoogglansverf moeten de haren van je kwast deze verf goed kunnen verdelen, omdat de SDT vrij vettig is. Het is een gesiliconiseerde verf en daardoor erg duurzaam. Maar dat maakt wel dat je hem goed moet aanbrengen. En dat ga je niet helemaal redden met de goudhaantje purple kwast, want die is te zacht voor deze verf. De tweede grondverflaag heb ik niet verdund. Breng deze onverdund aan, zo krijg je body op je schilderwerk. Wil je nou ook de verf, kwasten, tape of andere materialen bij mij kopen zoals andere klussers ook doen? Om mijn kanaal te kunnen sponsoren en ik op die manier nieuwe filmpjes kan blijven maken voor jou? Mail me dan jouw boodschappenlijst naar info@schildersbedrijfedens.nl en dan stuur ik je de producten op. De tape die hier rechts op de muur zit is de KIP 3315. Die heb ik erop gedaan zodat ik die lat die strak tegen de muur aan zit goed in de verf kan zetten. En op de onderdorpels heb ik wederom de KIP 3308 aangebracht, omdat je op deze stenen snel lijmresten achter kunt laten. Dit is de tweede grondverflaag. Ik heb daarna nog een derde grondverflaag aangebracht. Tussen de lagen door kun je het afschuren met een heel fijn schuurpapier om de zandkorrels eruit te halen. Dit is een gedeelte van de achterkant van het huis. De derde laag is droog en is met P400 afgeschuurd om straks die mooie bolle glans op te krijgen. Bij het aanbrengen van de hoogglans doe je eerst het gedeelte langs de muur. Je kunt je kwast steeds een klein beetje draaien. En als je de rand hebt gedaan, dan kun je het midden van het kozijn doen. Ik probeer hier de kwast te volgen met de camera tijdens het schilderen van het kozijn. Dus het beeld kan even wat schokken. Je zult wellicht denken dat ik toch wat strepen krijg in het schilderwerk. Maar de Wijzernol LBA SDT Ultra Hoogglans zal heel mooi uit gaan vloeien. Zo ziet het eruit als het net aangebracht is. En dit is het resultaat als hij een paar minuten uitgevloeid is.
Er is nu voldoende laagdikte aangebracht om je kozijn te beschermen. Dit is hoe de achterkant eruit ziet. Je ziet dat de verf heel mooi is gaan vloeien en dat je mooie rechte lijnen hebt langs het glas. Helaas heb ik ook wel eens een vliegje erin. Als je verf nog nat is, dan kan je deze eruit halen. Bij het overzetten van het beeldmateriaal naar een andere schijf ben ik helaas wat beelden kwijtgeraakt van het eindresultaat van de voorkant. Dit is een opname van de voorkant een jaar later. Maar de achterkant ziet er exact hetzelfde uit. Heb je nou je kozijn heel mooi geschilderd en ben je nu toe aan het schilderen van een deur? Bekijk dan het filmpje die in het midden van het beeld verschijnt. Daar leer ik je mijn geheim hoe je een deur heel mooi kunt schilderen. Vergeet niet te abonneren en gun mij zoveel mogelijk blauwe duimpjes als beloning voor deze waardevolle informatie. En ik zie je in het filmpje hiernaast. Adios!